En wij besluiten het binnenlands nieuws met de weersverwachting van de meteorologische dienst. Die geldt voor 24 uur vanaf vanavond 19:30. Tijdens de avond en nacht is het overwegend droog. Aan het eind van de nacht ontwikkelt zich mogelijk nevel in enkele gebieden. Morgen blijft het overwegend droog. De meteorologische dienst waarschuwt dat morgen 8 oktober de gevoelstemperatuur hoger ligt dan de verwachte maximale temperatuur van 38 graden Celsius.